Het onderzoek naar de illegale wietteelt is eind vorig jaar opstart en smiet no resultaat op. Ze worden verdacht van het verbouwen van hennep, maar ook het verkeepje van hennep, maar ook het witwassen van jild. Nou, dat zijn ernstige feiten, dat is ondermijning. En daar zitten wij als politie, als justitie bovenop om dat aan te pakken. Zo wie er joert ook een inval in een jerdere bedrijfsloods in Ruisterveen. De politie trof daar een grote hemkwekerij aan met meer dan 1100 hemplanten. Dit is een hele grote kwekerij en als je hier naar de elektrische installaties kijkt, dan is dat professioneel gedaan. De teelt van hemp is net zonder gevaar. Er is een soort stroom nodig die het vaak illegaal aantapen wordt. Met grote kans op kwartsluiting en brand. De politie, dochter, met hulp van orenpartijen, doen ik alles aan om hempproducenten op te sporen. Vaak tips, maar vaak ook van onze partners. Woningbouwverenigingen die aangeven, joh, we horen vanuit de buurt of vanuit de flat of waar dan ook horen dat daar overlast is. Zul je eens kunnen kijken. Van de elektriciteitsmaatschappij horen vaak van, joh, daar is onevenredigheid aan energieafname. Dan wel buren die klagen over stroomstoringen. Het onderzoek naar de eigenaar van de kwekerij in Ruisterveen is volop aan de gang. Alles wat daar aantroffen is, wordt voorthellen en vernietigen.